dienend personeel. Jij was daar voor een vrijgezellenfeest. En jij bestelde een borrel cola. En jij kwam dus met een borreltje en een cola. En Rob zei, nee, dat moet bij elkaar, zei hij. Dat was het eerste wat hij zei. Want jij hebt van je schoonmoeder les gehad in het opzetten van tenten. Onder andere. Onder andere. Ja, dit is echt, dat heb je van je schoonmoeder geleerd. Jullie gaan samenwonen in Uitgeest. Uiteindelijk komen er 4 kinderen. En we hebben heel veel geleerd van de 12 weken dat we jullie gevolgd hebben. Rob, zeg nou eens iets moois over Anke. Waarom wil jij met jouw Anke trouwen? Nou, omdat ze mij compleet maakt. Zij is het gedeelte wat ik mis, zo gezegd. Anke, waarvoor wil jij trouwen met jou, Rob? Rob vult me aan en die zorgt er ook voor dat ik af en toe ga proberen de touwtjes wel uit handen te geven. Vele meisjes liet hij gaan. Hij zegt, hij zag toch alleen maar Olga staan. Jullie liefde groeide en was echt, kwamen jullie samen in een huis terecht. En na een aantal jaren samenwonen werden ook Sophie en Charlotte geboren. Jullie zijn van elkaar gaan houden, vandaar dat jullie nu gaan trouwen. Ik wens jullie alle geluk van het leven, dat jullie elkaar veel liefde mogen geven. En dat jullie ook na het trouwen van elkaar blijven houden en bouwen. Jouw moeder. Kiezen voor elkaar. Trouw is een woord dat gegeven blijft, een huis van beschutting. Trouw blijkt in nabijheid en ontferming. Trouw biedt blijvend grond en vergezicht, houdt stand in de hitte van de dag en sterft niet wanneer het winter wordt. Trouw geeft niet op, trouw stelt niet teleur, trouw is vasthoudend en trouw blijft geloven. Trouw voedt zich met de waarheid, leeft van de liefde en geeft zich als genade. Trouw vraagt om vertrouwen. Het wil duren en wekt toekomst. Trouw maakt groot, wat anderen voor anderen klein blijft. En trouw leeft van de lange adem. Kortom, trouw is de grondslag der deugden. En daarom mijn cadeau voor jullie. Het dagblad Trouw van vandaag.